belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Associatie van Curaçaose Restaurants, CRA, heeft deze week om tafel gezeten met minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetmilda Larmonice Cilia, over 2 zorgpunten. Een belangrijk punt is het gebrek aan gekwalificeerd personeel voor de restaurants op Curaçao. Daar wil de CRA verder aan werken. Ook zijn er zorgen over het op tijd verlenen van vergunningen voor mensen die hier komen werken en willen verblijven. Beide punten moeten worden aangepakt, zegt de CRA, om te zorgen dat de toeristensector en daarmee ook de restaurants verder kunnen groeien. Werknemers van vuilophaalbedrijf Celicor zijn niet blij met de opmerkingen die minister van Financiën Javier Silvania regelmatig maakt op Facebook. Dat zegt de voorzitter van vakbond BTG, Frans-Lie Cillier. Celicor-werknemers werken hard en het bedrijf voldoet aan alle voorwaarden voor een volgende tranche. Maar er verschijnen berichten op Facebook die niet positief zijn en dat vinden de werknemers niet leuk. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llámanos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. Er vinden gesprekken plaats tussen vertegenwoordigers van de Venezolaanse regering en die van Nederland over de heropening van de grens tussen Venezuela, Bonaire, Aruba en Curaçao. Op die manier zou Venezuela en het Koninkrijk der Nederlanden weer te maken krijgen met open grenzen. Volgens de verklaringen zijn er al concrete stappen genomen, maar het is nog niet duidelijk wanneer de grenzen open kunnen gaan. In de uitzending van Extra gisteren hadden we al aandacht voor het in beslag nemen van een lokale boot. Nu is bekend geworden dat er 550 kilo cocaïne op de boot is aangetroffen. Een enorme hoeveelheid. De drugs is in beslag genomen en vernietigd. De 2 opvarenden, een Curaçaose en een Bonaireaanse man, zijn opgepakt en zitten voorlopig vast. De levering van een MRI-scan aan het Curaçao Medical Center heeft vertraging opgeleverd. Dat heeft de leverancier Philips Medical Systems Nederland BV laten weten. Eigenlijk stond de levering voor vandaag gepland, maar dat is uitgesteld naar 3 januari volgend jaar. Volgens Philips is er wereldwijd een schaarste aan bepaalde onderdelen en is daardoor een vertraging opgetreden. Op Curaçao zijn momenteel 700 patiënten die op de wachtlijst voor een MRI-scan staan. Extra heeft vandaag aandacht voor de situatie in Suax. Op de voorpagina een foto van de Calle Bolivar. Die weg is niet geasfalteerd en door de hevige regenval is er ook geen sprake meer van een glad wegdek. Er is sprake van enorme verschillen in hoogte in de weg en daardoor kunnen auto's er nauwelijks rijden. De bewoners van Suax vragen om hulp voor de situatie. Fotograaf Bea Moed heeft gisteren, omringd door vrienden en familie, haar laatste fotoalbum gepresenteerd. Bea Moed zit momenteel in de laatste fase van haar leven en verblijft in het hospice Arco Cavent. De verkoop van het fotoboek is geheel bestemd voor dit hospice. Volgens Bea Moed krijgt ze een uitstekende zorg en wil ze graag iets terugdoen. Het boek bevat haar mooiste foto's over Curaçao, het land waar ze verliefd op geworden is en bijna 30 jaar lang al woont. In het kader van de boekpresentatie van het laatste fotoboek van Bea Moed had Elodie Eloïse een interview met haar. De film is gemaakt door Dick Draaier. Ja, dit is hem. I know. Hij is mooi, hè? Ja. We kunnen hem ook nog even omdraaien, dan kunnen mensen het bekijken. Bea, waarom dit boek? Ja, wat moest ik met alle foto's die ik kon van alles verzinnen. Ja, het is eigenlijk geboren toen ik
hoorde dat Arco Convent maar 85 gulden per dag per persoon van de SVB kreeg. En toen dacht ik, ja, als ik daar mijn steentje aan kan bijdragen, dan maar op deze manier. Dus vandaar dat de opbrengst ook totaal naar Arco Convent gaat van het boek. Ik weet dat toen we hier naartoe gingen, die ene dag, Ja. rechtstreeks uit het ziekenhuis. Ja, 13 maart. Ik was bij jou om een foto van Grace Jones te laten signeren. Klopt. En jij kreeg bericht van, eigenlijk einde oefening, mevrouw, Ja. zoek dit maar uit verder. Ja, En toen was het eigenlijk rechtstreeks hier naartoe. ja, klopt. Ben niet meer thuis geweest. Daar gebeurde iets. Toen jij hier binnenkwam, toen jij hier een poosje was. En ik denk dat dat eigenlijk, los van het feit dat je natuurlijk de SVB en de 85 gulden, die natuurlijk gewoon tekort is om dit te kunnen onderhouden. Maar jij raakte in een soort dankbaarheid van wat hier gebeurde. Kun je daar iets over vertellen? Gewoon zoveel vreemde mensen die zo lief voor je zijn. Dat was gewoon, sorry, overweldigend. Dat je komt in zo'n warm bad terecht dat mensen houden echt van je. En dat is raar. Ja, ik heb daar nog steeds problemen mee na die 7 maanden. Maar het gebeurt nog steeds. En andere mensen hoor je er ook over klagen van wanneer gaan die mensen nou eens normaal doen tegen je. Maar ja, ze doen hier gewoon normaal en dat is echt eventjes omschakelen. Zo ken ik jou. Je ziet iets waarvan je denkt, hé, hier moet iets aan gebeuren. Dit moet eigenlijk voor iedereen beschikbaar Ja, zijn. klopt. En dan is het bij Bea klik actie. Ja, en zolang ik dat kan doen, probeer ik dat ook te blijven doen. En wat het boek betreft, moet je natuurlijk ook niet vergeten dat ik een meesterlijk team achter me had staan. Ik heb zelf maar erg weinig aan het boek gedaan en dat blijf ik zeggen. Ik weet dat jullie het er niet mee eens zijn. Maar ik blijf het toch zeggen, dankzij jullie had dit Arco Ventje er niet geweest. Arco Ventje, ja, zo heet het boek. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.